Ja, voordat we het over de muziek gaan hebben, schilder je nog? Nee, ik ben eigenlijk al twee jaar niet meer aan het schilderen. Ik weet niet, maar ik heb wel zin om terug te beginnen schilderen. Dus ik kijk wel nog veel naar, ik ga wel nog naar musea. Maar zelf, tekenen wel nog, maar schilderen moet ik nog een beetje... Kwestie van tijd neem ik aan? Kwestie van tijd en hoesting en... Ja, ik moet daar... Ik heb nu de afgelopen 2 jaar voor het medium muziek gekozen en dan, ik kan niet alle 2 tegelijk ook. Want anders gaat die energie te veel verloren in schilderen en dan niet genoeg in muziek. En, ja. Is het een... Nou, laat het eerst over... Je zegt je tekent nog wel. Wat voor soort dingen teken je dan? Ik teken nog graag buiten gewoon bomen en planten. En ook slapende mensen teken ik ook graag. En de expressie, de creatieve expressie, is die hetzelfde met de muziek als met de schilderkunst? Voor jou? Goh. Nee. Schilderkunst gaat dat eerder om een soort... waar dat ik een esthetische waarde aan hecht en wat ik achteraf misschien nog kan bewonderen voor mezelf of zo. Het is iets oppervlakkiger dan muziek bij mij. Het heeft meer te maken met een soort... Dat is een medium dat heel direct werkt of zo. Dus je kunt direct een penseel pakken en direct beginnen. En je bent iets aan het boetseren en dat is, ja, visueel is ook iets helemaal anders dan muziek. En het is iets anders. Ik kan niet goed uitleggen waarom of zo. Heb je misschien een schilderij of een tekening die je hebt gemaakt die ergens in jouw huis hangt of waar je nog wel eens naar kijkt? Nee, ik heb wel een tekenboek waar dat ik ze nog eens soms in kijk. En aquarellen en zo dat ik nog heb liggen, maar ik hang dat niet zelf graag op. Mijn moeder hangt alles bij haar op, maar okay. Ik zelf doe dat niet. Oké. Nee, je zegt muziek is de andere kant. Wanneer kwam muziek naar boven? Je hebt schilderkunst gestudeerd, maar ik neem aan, muziek was er toen ook al. Goh, ik ben eigenlijk al sinds dat ik Laura Pausini op tv gezien heb bezig met muziek. En toen was ik 4 of zo. Wat was het van Laura Pausini dat je aantrekte? Dat liedje. Okay. La Solitudine was dat ik toen op tv zag. En dan, als ik 6 was, dan zag ik No Doubt met Don't Speak op tv. En dan wou ik ook eigenlijk in de garage zo met een band. En dat is iets dat mij aantrekt om ook te doen, dus ik heb me daar een beetje in verdiept. Wat haalde je eruit in de beginfase, uit de muziek? In het begin was dat gewoon zingen. Zo proberen juist te zingen, zien hoe dat ik kan zingen. En ik zong ook gewoon heel graag. Daarna begon piano en dan heb ik mezelf een beetje piano aangeleerd. En zien hoe dat ik dat beter kon en wat ik nodig had als ik piano deed om een lied daarmee te schrijven. En dan denk ik dat ik 12 was en dan kwamen er effectief melodieën uit. En dat was het moment dat je eigen nummers ook naar boven kwamen? Ja, sowieso. Oké. Ja, we hebben niet zoveel tijd, dus we moeten even wat snel doorheen. Entity, dat is jullie debuutalbum. Het is... gelijk heel goed ontvangen. Jullie hebben menig awards voor gewonnen. Het heeft allemaal tours opgeleverd. En wat doet dit met jou als dit is zeg maar je eerste volledige werk, om het zo maar te zeggen? Wat dat met mij doet, ik weet het niet. Dus ik zie dat ook een beetje, succes zie ik ook een beetje als iets relatief en iets toevallig dat juist in de tijdsgeest zat van de mens, dat dan te horen krijgen. En ik zie dat als een... Ik weet niet als we dat volgend jaar hadden uitgebracht, dat dat misschien hetzelfde effect zou hebben. Ik weet dat eigenlijk helemaal niet, dus ik denk er niet zoveel bij na. Oké. Wat is jouw definitie van succes dan? Ben je bezig met hitnoteringen en dat soort dingen? Goh, ik ben wel bezig met... gewoon om te kijken, als je zo van die anthems bekijkt, dat aanwezig zijn in de wereld, dat al geschreven zijn, als je dat bekijkt, waarom dat een anthem is. En ik ben wel bezig om te zien hoe dat ik dat ook kan doen. Of ik vind dat interessant om te weten waar dat er
aandacht naar is en waar dat er soms minder aandacht naar is. En wat ik dan goed vind en wat de rest dan goed vindt en zo, ja. Dus wat is succes? Ja, dat is een beetje een toeval of zo. Ja, je zegt toeval. Heb je iets ontdekt? Als je terugkijkt nu op Entity en je eigen werk, kun je iets erin vinden waar je dat aan toeschrijft, waarom het zo populair is geweest of nog steeds is? Goh, ik denk dat het te maken heeft met dat er misschien met hoe dat ik met muziek ben omgegaan, dat daar een soort catchiness en een cheesiness in zat en tegelijkertijd een tristesse dat niet per se enkel donkere muziek is, maar dat zo een soort dat er anders omgegaan wordt met tristesse in muziek of zoiets. Misschien was dat wel iets dat getriggerd heeft om succes te hebben. Als je terugdenkt aan, je noemde net op 12-jarige leeftijd begon je met melodieën schrijven en daar vloeide dan eigen werk uit. Was die tweedeling, was die er toen ook al? Goh, ik heb nooit echt happy songs geschreven of zo. Waarom niet? Omdat er in tristesse een soort diepere. Er zit een diepere dynamiek in of zoiets. Ik denk bij. Goh, hoe moet ik dat uitleggen? Om een voorbeeld te geven, denk ik dat er een zwaardere emotie hangt aan de dood of het verlies dan aan een ontmoeting of een geboorte of zo. Ik vind die tristesse interessanter dan het geluk of zoiets. Oké. En veel van wat ik heb gelezen, dus ik weet niet of het waar is, maar veel van het album ging over een relatiebreuk, als ik het goed begrijp. Dus om dit in die zin onder een microscoop te leggen, je noemde eerder al dat muziek in het begin gaf jou je wel graag zingen. Is die rol veranderd? De reden waarom dat ik die plaat heb kunnen schrijven ook, is omdat ik met die plaat wou ik eigenlijk mijn verdriet opvullen met faam en ik wou begeerlijk zijn. Dus ik had zelfvertrouwen nodig of zoiets en ik dacht ik ga dan nu dat doen en ik ga mijn risico's nemen en zien in hoeverre dat werkt. En dat is nu wel al opgevuld of zoiets, dus ik ben nu niet zo. Het is niet dat ik er op dezelfde manier van geniet als vroeger of zo. Maar vroeger was dat wel echt om dingen op te vullen dat leeg waren. En ja, je zegt dat is nu wel een beetje weg. Heeft dat het schrijfproces voor jou dan ook aangetast? Dat je nu op een andere manier. Dat gaat sowieso wel het schrijfproces beïnvloeden in de toekomst. Ik denk dat ik nu meer muziek voor de mensen ga maken dan voor mezelf. Omdat er niets is om op te vullen of zo. Was Entity iets wat je nodig had dan om dat eruit te krijgen? Ja, dat was een redelijk therapeutische bedoeling. Is er misschien één nummer, en ja, je mag zelf invullen hoeveel detail je er wil over geven, maar die dat belichaamt voor jou? Under the Skin. En waar komt dit nummer vandaan? Ik heb dat geschreven nadat ik de film gezien had, Under the Skin. Dus ik heb die film gezien en ik ben daarna. Dat was gewoon een beeld als een inspiratie dat ik dan meenam in mezelf. En hoe dat ik dat nummer moet uitleggen, dat was ook het laatste nummer dat ik geschreven had voor de plaat. En dat was ook het afsluiten of zo. Maar eigenlijk heeft dat nummer voor mij, wil dat zeggen dat het aanvaarden is van iets heel beangstigend of iets heel triest. En dat is eigenlijk de aanvaarding daarvan dat je iets aantrekkelijk hebt, dat ook heel angstaanjagend is tegelijkertijd. En dat nummer zegt dat voor mij. Okay. Als laatste dan, ben je al veel aan het schrijven voor een nieuwe plaat? Ik ben veel collabs aan het doen nu, maar okay. Ik wil zelf aan het schrijven niet. Ik ga wachten tot na het festival te doen. Dan ga ik zien wat ik kan doen en wat ik wil doen. En welke instrumenten dat ik wil gebruiken. Of ik ga eerder gewoon zien, oppervlakkig zien van ik wil dat instrument of ik wil. Ik ga eerst kijken wat voor richting en dan ga ik. In de vorige plaat was dat eerder niet nadenken bij wat ik ga doen en gewoon doen. Maar nu gaat het vanuit een ander standpunt zijn. Dus nog even afwachten. Ja. Heel erg bedankt voor je tijd. Graag gedaan.